Viene normalizando back aquí na Dushi Corsao 2.0. Kiko otro team base, acompañanos dal baltico extra junto con Star Motors, tenga caso aquí, aval, up to the next location, to the next guest. Estamos, vámonos. Up to the next location. Nós também andamos aqui com meu brother, meu irmão grande, Martin Schakel. Op interessante para nós. Primeiro Covid, meio de comunicação, propaganda, durante Covid e depois de Covid. Vamos escutar de colega de meio de comunicação, não está e com não a handle. Baixi, suave. Eu sei de bem, vontade de você. En ik wou je zeggen, ik heb geen coronavirus, dus we mogen zoenen. Wel bang. 25, populairste rapper van de afgelopen jaren, hij flikt het weer, Drake. Miru Mangstima, Martin Schakel, kita kiko. Broertje, wat een eer man. Maganda kubo. Gaat goed. Gaat goed? We zijn er nog. Mami Rabo, na persconferentie. En wat een struggle, maar je doet goed je best in het mensen in het Nederlands. Ja, in het begin dacht ik ga, want ik weet als ik in het Nederlands begin, dan krijg ik van mensen te horen, Atai guy, die kon uit de papi Hollandes, nou Corsao sta. Maar je dus in het begin ben ik begonnen met na Hollandes con permiso. En dat deed ik structureel, continu. En toen merkte ik dat mensen op social media begonnen ze te schrijven, ach, Atai guy, con permiso. En toen dacht ik, weet je wat, laat het achterwege en we laten het gewoon alles in het Nederlands doen. Maar Martin, voordat we daar komen, kijk. Het was december natuurlijk, 31 december, jaarlijkse feest hier op Madero. Jij draait, je doet je wekelijkse quiz night, perfecto. Je hebt het goed omgedraaid, we komen zo meteen eraan. Thanks. En je doet DJ op de grootste feest op Curaçao. Waar wil ik beginnen met jou? Kijk, Dolfijn FM is de meeste festivals, de meeste feesten adverteren hier bij Dolfijn FM. Voor Covid, allemaal prima. 2019 open, 2020 opende, perfecto. Het zag er goed uit. Carnaval eindigt en we gingen slapen en we werden wakker. En hier zijn we, ja. Hier zijn we. Ja, bizar hè, dat je gewoon jarenlang werkt en ik denk dat voor heel veel mensen geldt dat 2018, 2019 was eigenlijk een beetje een rot jaar voor veel mensen. Iedereen was een beetje zijn schulden aan het wegwerken en 2020 moest het jaar worden. We hadden een clean slate, we konden ervoor gaan, we hadden er zin in. En toen ineens kwam Covid en al onze plannen vielen in het water. Ja. Heel belangrijk is, de media heeft ook een klap gekregen, een heftige klap. De media is vitaal voor ons natuurlijk, omdat je moet informatie naar buiten brengen. Maar het deed pijn om te horen toen de overheid aankondigde, we vallen uit de solidariteitspakket. Ja. Inderdaad, media leven van reclames. In feite, hè? Of het nou een radiozender is, of een televisiezender, of een krant. Hè? Krant heeft nog wel zo'n losse verkoop op straat, dus abonnementen. Maar heel veel geld bij de krant komt ook binnen via reclames. En wat is het eerste waar bedrijven op gaan bezuinigen in zo'n tijd van crisis? Op de reclames, want ze kunnen toch niets verkopen. De winkels waren dicht, de restaurants waren dicht. Dus ja, ook Dolfijn FM heeft daarmee te maken gehad. Natuurlijk, heel veel viel weg. En toen hoorden we inderdaad dat media niet in aanmerking zouden komen voor dat steunpakket. En ik schrok wel heel erg, want er werd geredeneerd, de media mogen doorwerken van ons. En wie nog aan het werken is, die kan dus onze draaien. Maar zo werkte het helemaal niet. Want we draaiden door, maar ja, we hadden ongelooflijke moeite om mensen te vinden die reclame wilden maken bij Dolfijn FM. En bedrijven te vinden. Dus ja, zo goed en kwaad als kon, hebben we doorgeworsteld. En ik heb er wel vragen over gesteld bij de persconferentie. Ik vond het tricky, want ik dacht, ik wilde niet zitten voor mezelf. Dus ik heb nooit gezegd, de media moeten geld, radio moet geld, Dolfijn moet geld. Ik heb gezegd, er zijn groepen die buiten de boot vallen. Het zijn tandartsen, het zijn communicatiebureaus, het zijn de media, kranten, radio, televisie. Dus ik vond het moeilijk, want ik wilde niet tijdens die Rueda di Prensa dat het een soort ego-trip zou komen van Maarten stelt alleen maar vragen voor zijn eigen salaris. Maar het moest algemeen zijn en ik vond het wel belangrijk, want andere mensen hadden dezelfde problemen als de media en die kwamen ook niet in aanmerking voor het steunfonds. En voor hun vond ik het ook dat ik die vragen moest stellen. Je hoeft niet hier geboren te zijn om te weten dat Curaçao de twee grootste pilaren altijd was natuurlijk de raffinerij en het toerisme. Ja.
Nu moeten we onderling lokaal met elkaar. Kijk, een strand die op vrijdag, hier was altijd propvol. Ja, het is een challenge ja. En ik ben heel benieuwd of dat gaat lukken, want toerisme gaat voorlopig niet open. Niet makkelijk open. Niet makkelijk open. Weet je wat ik mooi vond van jou? Je quiz night. En die komen er maar weer hoe is komen. Oh ja, sorry. Wat potrami toch was naar Babimento. Oké, Egbert, domme Egbert. Figueroa. Maar dan, mago sabu un mundo, ora mamira, combo akwebo, turjaluna botimbo quiz night, akwema de online, anto ilabiro extra. Ese ita un bom voorbeeld pa taxista nang ku sempre aninga Uber. Imaginava si taxista nang aninga Uber. Kaya binili bagay pergunta, try on bo quiz night show, mande online. Ja, je moet meegaan met je tijd. Covid kwam eraan natuurlijk. Ako misako een persconferentie promet tourdia. Después ari para ako tem comissamento prensa ako misa atacar governo e Dr. Isicar. Nee, no atacar. Nee, tem comissamento tapa un tiki. Okay, contame pa sobre Covid tapa algo novo. E não tapa atacar pero prensa a seu trabalho de questionar. What? Anto después também é parte de chamar, no, jaluna com webs. Wat Shadow Cross Tumalaga, een van die dingen was, kijk, Izzy Gerstenbloed is heel snel heel populair geworden. Zie je. En begrijpelijk, want hij heeft hartstikke goed werk gedaan. Elke dag op tv. Hij is elke dag op televisie en hij heeft ook nog... Charme. Hij heeft de charme van een anti-held. Hij is geen mooi boy, geen rockstar. Nee, hij is de... Superman. Nee, maar hij is een scientist met zijn haar een beetje door de war en zijn baardje. En hij heeft de harten van mensen gestolen. En begrijpelijk, want hij heeft ook mijn sympathie. En de media is er om de boel scherp te houden en om mensen scherp te houden. En de wrijving ontstond toen er een nieuw besmettingsgeval was. En Izzy Gerstenbloed meldde geen details erover, dat doet hij nooit. Maar toen vroeg Yves Cooper, wacht even, is diegene besmet geraakt? Werkt hij bij het ADC, Analytisch Diagnostisch Centrum? Klopt. Oh ja, dat was ik vergeten te vertellen, dat had ik nog zullen zeggen. Maar, come on, het is een besmetting in de medische keten. En als één ding veilig moet zijn, dan is het de medische keten in deze periode. Dus wij hebben daar inderdaad met een paar reporters een filmpje opgenomen en hebben onze verbazing uitgesproken daarover. Waarop ik een uur later Izzy Gerstenbloed aan de telefoon had en we het goed hebben uitgepraat en zei: Maarten, luister, ik ben moe, ik slaap bijna niet meer, ik was het echt vergeten. Is hij het vergeten? Hij zegt van wel. Aan de andere kant, het is zo belangrijk. Ik ben niet een politico, Suzy kom weg ermee. Maar dat wij als pers onze twijfel hadden, hoe kun je zoiets belangrijks vergeten? Nou ja, ik vond dat wel terecht achteraf. En veel mensen zijn boos geworden, want de pers had niks beters te doen en we waren Izzy aan het aanvallen en we zijn sensatie aan het zoeken. Maar dat was helemaal niet zo. We waren juist op zoek naar eerlijke informatie. Want als iemand in de medische keten besmet is, dan is dat nieuws. Of het nou op Curaçao gebeurt, in Nederland, in China, in Amerika, wherever. Dus en dat is wat we deden daar, de media's. Dus, maar verder, ik denk niet dat we aan het attackeren waren en dat soort dingen. Hobby Costa Cambia echt voor de better. Voor de better. En snel ook. En ik ben, kijk, wat ik het allermooiste vind, de regering heeft die Fondo di Sostegno in elkaar gezet. Binnen een maand was er een heel noodplan, er was een hele website, er konden duizenden mensen aanvragen doen, dat ze nu wat tijd nodig hebben om al die dingen te verwerken. Oké, dat doen we ze tempo zien. Pero ze hebben zo snel zo'n apparaat in elkaar gezet in zo'n korte tijd. En natuurlijk, misschien zijn er een paar dingen niet helemaal goed gegaan en puntjes op die, als je meer tijd had gehad, had dat beter gekund. Maar ik vind het zo knap dat dingen zo snel kunnen. En ik denk, als je zo snel dit soort dingen kan doen, waarom moeten andere wetten, bijvoorbeeld, we vragen al jaren om een wet tegen vervuiling. We vragen al jaren om een lei contra Kiko. En het is no, pero nota fácil. En nu kan het in een maand tijd. Dus laten we hopen dat het niet alleen in de particuliere sector met restaurants en zo werkt, dat je online take-out en delivery kan doen. Maar ook Gobierno, want ze hebben laten zien dat dingen super snel kunnen. Ja, laten we zeggen, je hebt een wet ontwerp nodig of een concept die lijkt. Mensen bellen me naar staten, Tony, die met, nou, subi online busken. Bijvoorbeeld, ja. Ik heb in het moment op en ons eigenlijk, hoe dat COVID, is slagen. Maar niet lang. Hoop je in de perretebouw, Maarten? Hoop je in de perretebouw?
DJ ng Aperta Bowl. Como tá bem assim? Bota pensando que é um conceito para fiesta. Logo tem mira momentos de acostumbrado a tocar por exemplo Full Moon Party. Well, na momento que a mim não toca naar New Fiesta. Não tem fiesta? Nog 10 Fiesta. Gelukkig heb ik nog Dolfijn FM waar ik aan het werk ben. Weet je, mijn risico is een beetje gespreid, maar er zijn genoeg mensen die helemaal geen geld verdienen deze maand. Ja, super heftig. Super heftig. Ja. Há momento para nós, mas nem me sabe, porque já programa Reshape, busca nós mesmos, pero tiene, não tem tempo, mas parece que tiene morrer financiëramente. Dat is dolor. Ik voel het wel, ja. Maar ik ga niet dood ervan. Com a bater meer com show, wat ik hoop je ainda com show. Difícil. Futuro más cerca. Ik heb geen idee wat er gaat gebeuren. Maar sempre de MC am Rotterdam Film Festival notei eigenlijk. Ja, inderdaad. Ja, nee, dat zou gaan gebeuren inderdaad, het Curaçao Film Festival. En dat is gecanceld. En ik zou ook een filmquiz gaan hosten. Ik had daar heel veel zin in. En nog meer mooie evenementen. Vakantie. Dat gaan we doen. Ja. Voor de vakantie dat klein. Ja, na mijn vakantie. Ik zou eind juli op vakantie gaan. En we hadden onze tickets naar Nederland geboekt, we hadden gespaard, we hadden geboekt in de werelddealweken, lekker goedkoop. Jammer. En ja, maar ik heb nog niet gecanceld, want het zou kunnen dat het goed komt. Ik hou nog een beetje open en ik denk als het zo eind juni, begin juli nog niet... Pero mandago eu hoop dat falso, porque me dá a perda um ticket sempre, me dá book para Copa América com outro lugar na Colômbia. Pero é 12 man de quarentena, ora bobai é 12 man de quarentena no Bini. Nee. Ande bobai 11 man vakantie, bobai 4 man extra. Ja. Mundo cambia. Ja. En het kost je ook nog eens een keer 2 weken in quarantaine. In quarantaine. €250 per dag is 3.500 gulden. Oei. Dus dat is een extra vakantie. Extra vakantie. Como tá a Curaçao a Ciele comparar com de casa que Holanda, bo país natal? Hoppibom. Maar Curaçao assim a hobby die outro país não. Denk ik, ze hebben goed gekeken naar hoe andere landen het doen. En nou echt, hoe het medisch gegaan is, petje af, kan niet beter. 16 besmettingen, alles onder controle, beperkt gehouden. Ook als je kijkt naar landen die je meer kunt vergelijken met Curaçao. Aruba, Sint Maarten, Curaçao heeft het zo ontzettend goed gedaan. En echt, medisch gezien, petje af. De economische gevolgen zijn groot en dat is de challenge. Het een kan niet zonder het ander. Je kan hele zware medische measures nemen. Maar dan zorg je dat je economie in puin ligt. Dus je moet allebei. Je moet en medisch en je economie moet je allebei een goed plan voor hebben. En die economie zijn ze nu mee bezig. En ik hoop heel erg dat het zal lukken. Hey Maarten, mas je dank je. Me queria echt in de Dibo, een collega die media. Para explicar-me, para me compreender como moeilijk e difícil. Essa situação é difícil. Let's do this samen, juntos, nós temos que criar a economia como meio de comunicação, sempre Curaçao economia. A bem zeker ons, agora que está nos beurt, a bij zeker dan. Zo is het. Moeten we 2 meter of mogen we... Laten we dat in Keep doing your best. Ai. Dar volta, baby.